Toen ik nog op de schoolbank zat, had ik steeds veel plezier. Om Mietje, het was een reuzenschat, de dochter van de kruidenier. Ze speelde wel wat graag de baas, dat had ze van haar ma. Die deed in grutten en in kaas, dus riep ik haar steeds achterna. Ine, mine, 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 mutte, 10 pond grutte, 10 pond kaas. Ine, mine, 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 mutte, ine, mine, mutte speelt de baas. Toen ik de school verlaten had, kwam ik op een kantoor. Daar zag ik weer die lieve schat, zij stelde zich als volgt voor. Ik ben hier al een jaartje chef, en let wel, de eerste kracht. Ik dacht, wat heeft dat kind weer bij bedeesd en zacht. Ine, mine, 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 mutte, 10 pond grutte, 10 pond kaas. Ine, mine, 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 mutte, ine, mine, mutte speelt de baas. Het werd voor mij een harde strijd, doch na een jaar of 4 vroeg ik ondanks haar bazigheid de dochter van de kruidenier. We zijn toen naar het stadhuis gegaan en voor de ambtenaar keek ik mijn Mietje even aan en sprak ik heel verrukt tot haar. Ine, mine, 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 mutte, 10 pond grutte, 10 pond kaas. Ine, mine, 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 mutte, ine, mine, mutte speelt de baas. Nu ben ik al een jaar of wat verbonden in de echt. En moet ik van die kleine schat steeds alles doen wat zij mij zegt. Ik krijg de kou steeds op mijn kop en voor de goede vrede ga ik dan maar de vering op en roep ik zachtjes naar beneden. Ine, mine, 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 mutte, 10 pond grutte, 10 pond kaas. Ine, mine, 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 mutte, ine, mine, mutte speelt de baas. Ine, mine, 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 mutte, 10 pond grutte, 10 pond kaas. Ine, mine, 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 mutte, ine, mine, mutte speelt de baas.